volgende optreden is de internationaal bekende musical Titanic. Niemand minder dan Céline Dion herself vertelt in de musical... Hallo? Ah, mademoiselle Dion. Ik denk, ik ben het, Céline Dion. Ben je Fritz Sissi? Oui, Wat c'est leuk moi. om jou te ontmoeten. Je looking good, girlfriend. Oh, merci bien, Dat is merci. leuk. Hey, en het publiek is... Ja, ja. How's everybody doing in the house tonight? Hartstikke, dat wordt een leuke afterparty, dat hoor ik wel. Oh. Luister, ik ben hier om een oeuvre award in ontvangst te nemen. Non. Was niet zo? Non. Nee, geeft niks, een beetje misverstand. Maar, Fritz Sissi, ken jij de film Titanic? Natuurlijk. Met Jack en Rose? Nou, ik was erbij, ik herinner mij het verhaal heel anders. Ja? Fritz Sissi, shall we go for it? Oh, go for it. Oké, let's go. Let's go. I feel you, that is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Why does the heart go once more? You open the door and you're here in my heart. My heart will go on and on. Maar luister, Céline Dion, u zong toch alleen maar de titelsong van de film? Ja, je zat toch niet zelf op de OG Titanic of zo? Nee, dan zou je tenminste 150 jaar oud zijn. En dat is verwarrend omdat? Niemand zo oud wordt. Of toch wel? Thank you so much. I love you so much. Bon voyage et tot Titanic. Thank you so much.